Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Yes, lieve mensen, het is weer tijd voor Tori Taki. En ook vandaag gaan we met een Rotterdamse in gesprek. Maar het is wel een Rotterdamse met Surinaamse roots. Deze dame heeft onlangs haar televisiedebuut gemaakt bij Hollandse Got Talent, als ik het goed zeg. En wat zo mooi is aan deze dame is, ik heb haar een jaar ook mogen begeleiden achter de schermen. Niet met haar dansen, maar wel met haar persoonlijke ontwikkeling. En het ziet mij dan ook en het vervult me van trots dat ik haar vandaag dit podium mag bieden om te vertellen over haar dansambities, danscarrière. En ze heeft me beloofd dat alles wat er vandaag te sprake komt, dat mooi is meegenomen. Dus ik zou zeggen, welkom Gia Lee. Welkom. Ja, dankjewel. Hoe is het met je ten eerste? Want je straalt, je glundert. Ja, het is wel gek weer om bij mij te zijn. Ja, om je na zo'n lange tijd weer te zien inderdaad. Ja. Maar ja, inderdaad wat je zegt, je bent mijn coach geweest natuurlijk. Ik vind dat je nog steeds lekker mijn coach bent van hart. Kijk, je hebt het houden zeggen, hè? Dat ja. Ja, dus ik ben vereerd dat ik hier mag zijn, ja. Ja, dat is wel bijzonder inderdaad. Je hebt meegedaan met een tussenjaarprogramma waarin je een jaar lang consequent 2 dagen per week hebt gewerkt aan jezelf. Ja. Nou ja, we hebben natuurlijk de pieken en de dalen hebben samen beleefd. Ja. En één ding wat ik van jou natuurlijk altijd heb onthouden is van de stage calls you. Dus wanneer jij ergens de kans krijgt om op een podium te staan, dan gaat er iets in jou aan. Hè? Vorige week hebben we met Cor gesproken, de boxende coach. En die vertelde dat hij bij zijn eerste boksles, dat hij op een gegeven moment zijn been moest trekken, of karateles was het eigenlijk. En dat er toen iets bij hem knakte, dat het tot zijn ziel kwam en dat het vanaf dat moment ging stromen. Ja. En ik weet zeker dat het bij jou ook met dans te maken heeft. Ja, niet per se met dans, maar wel inderdaad echt met optreden. Dat optreden, wanneer ik op het podium sta, dat gaat inderdaad echt bij mij bloeien. Ik ben al echt sinds klein al echt een entertainer. En het maakt niet uit wat het is met entertainen, of het nou zingen, dansen, acteren, clown zijn. Ik vind alles leuk. Dus ja. Met clown zijn ook? Ja, met Halloween bijvoorbeeld wil ik meedoen met Fright Night ooit. Ik ben als actrice of zo? Ja. Okay. Animatiewerker ben ik nu, voor kinderen dan. Dus ook entertainen. Dus ja, alles wat met entertainen te maken heeft. En ik ben natuurlijk ook DJ nu. Dus, ja, precies ja. Want hoe gaat het daar nu mee? Ja, gaat goed. Er komen echt hele mooie dingen aan. Wat ik nog niet mag verklappen, maar ja, er komen echt mooie dingen aan. Ja. En dat entertainen, dat zit er bij jou al van jongs af aan. Hè? Wat kan je ons daarover vertellen? Wat merkte je bij jezelf? En hoe oud was je toen je echt daadwerkelijk bewust daarmee aan de slag ging? Ja, even nadenken. Ja, mijn moeder vertelde me wel altijd dat eigenlijk ik zingend begon te praten eigenlijk. Dus ja. Zingend te praten ook? Ja, ik weet niet hoe ik het moet uitleggen, maar mijn mama. ja, precies zo een beetje. Heel melodieus was ik. Uiteindelijk zeg maar, toen ging ik dat wel gewoon meer laten bloeien. Begon ik ook wel te zingen uiteindelijk. En ja, toen ik ongeveer 5 was, toen begon ik wel echt uit te spreken dat ik ook echt zangeres wou worden, zeg maar. En Child's Wish. Ja. Dus ik heb dat wel altijd proberen in mijn mind achter te laten, zeg maar. En wat heb je dan allemaal gedaan qua scholing of qua opleiding? Ja, ik heb 1 opleiding gedaan, dus Dutch Academy of Performing Arts. Was wel echt een leuke school, een musical school was dat. Ja, dat heb ik wel gedaan, ja. Heel veel musical, core. Ja, daar heb ik ook wel gewoon heel erg mijn interesses kunnen ontdekken, zeg maar. En hoe lang duurt zo'n opleiding dan? Ongeveer 3 jaar, ja. En als je dan klaar bent, wat gebeurt er dan? Kan je je dan aanmelden bij bureaus? Of, Ja, zeker. Je kan vooral audities gaan doen voor musicals, voor films ook bijvoorbeeld. Ja, er is een oud klasgenootje van mij die nu in GTST zit. Dus dat zijn echt wel brede kanten waar je op kan gaan, zeg maar. Mag je de naam noemen? Of, Ja, ze heet Noah Jacobus en ze speelt Nola in GTST. Dus ja, dat is wel bijzonder, ja. Het is een oude klasgenootje van mij. Ja. En wanneer kunnen we jou daar verwachten?
Ja, tenminste, ik ben nu wel echt bezig met muziek eigenlijk. In plaats van het acteren ben ik echt bezig geweest met de muziek, met schrijven, met DJ'en inderdaad. Ik ben ook echt van plan om echt mijn eigen nummer te schrijven, maar dan in combinatie met het DJ'en, zeg maar. Dus ja, maar ik wil ook wel gewoon... Dus dat je zingt en tegelijkertijd draait, zeg maar? Ja, eigenlijk het liefst wil ik dat ook wel, maar ik zou het ook niet erg vinden om een Billie Eilish of een Summer Walker te zijn of zo. Ja, dus je bent echt zo'n typische entertainer die niet in één hokje valt te plaatsen, zeg maar. Wat was je eerste liefde dan qua entertainment? Ja, zingen eigenlijk. Ik heb dat wel een paar keertje dat ik dacht van, oh, dit vind ik leuk, dit vind ik leuk, dit vind ik leuk. Dus ja, maar als het in combinatie valt met zingen, dan ben ik gelukkig. Vandaar dat musical gebeuren, zeg maar. Ja. En heb je dan zeg maar ook audities al lopen als het gaat om musicals nu? Want dat is natuurlijk elk jaar is er weer een productie waar mensen voor worden gevraagd, toch? Om te auditeren. Klopt. Ja, nee, ik ben niet echt bezig met mijn musical. Ik denk dat ik, wanneer ik iets ouder ben, dat ik het wel weer zou willen doen. Maar voor nu is mijn focus echt op DJ'en eigenlijk. Ja. Dus nog niet eens het dansen waarmee je heel Nederland via de huiskamers hebt laten zien wat je kon? Ja, ik weet het niet. Hoe kwam je dan? Want dat deed je met volgens mij 3 andere meiden hè? In een soort dansgroep, toch? Ja, klopt. Of was het een gelegenheidsformatie? Ja, tenminste, het waren 3 andere meisjes die ook op DAPA zaten, Dutch Academy of Performing Arts. En ja, daar kwam een vriendinnetje van mij eigenlijk met het idee van, hey, ik wil echt heel graag een girlband. En ze wist sowieso echt dat ik ook de passie ervoor had om te beginnen. Dus ja, toen zijn we samen gaan kijken van wie past er eigenlijk nog meer. En zo zijn we eigenlijk gaan zoeken naar een girlband. En onze naam is Radiant. En ja, we hebben meegedaan inderdaad met Hollands Got Talent. Dus dat was wel echt een leuke ervaring. En ik hoop dat we vanuit daar ook echt kunnen gaan groeien. En in ieder geval onze stemmen en onze gezichten hebben laten zien. Want je bent er geweest, de uitslag is natuurlijk al bekend. Hè? Maar voor de mensen die het niet hebben gezien, hoe is het gelopen? En wat is eruit gekomen? Ja, tenminste, ik denk dat ik het nog niet wil verklappen voor de mensen die het niet hebben gezien. Heel slim. Maar ja. Ja. Dan zeg maar, ga maar kijken, is goed. Ja, precies. Ga inderdaad maar kijken. Vorm je eigen mening natuurlijk. Maar ik vind wel echt dat ze ons goed neer hebben gezet. Ik ben in ieder geval echt heel trots op wat we hebben gezet. We zijn natuurlijk niet zo lang bij elkaar. We waren 4 maanden bij elkaar toen we op het podium gingen. En dat is nog best wel een pittige zaak. Om dat alles zo in te krijgen dan ook, hè? Ja. En ik vond ook dat we hele goede feedback kregen. Okay. Dus ja. Maar hoe was het om voor jou op dat podium te staan? Want ik weet dat je er heel lang al naar uitkeek. Het was heel erg eng. Het was heel eng. Ook omdat, ja, eigenlijk op tv klinkt alles heel erg goed. Je hoort iedereen goed, je ziet iedereen goed. Maar daar is eigenlijk alles heel erg grauw eigenlijk. Dus je hoort hun best wel ver. Het was ook eigenlijk ook onwerkelijk om al die juries te zien. Wie zaten er bij jou? Edson Nagrasa, Chantal Jansen. Dan Garrity? Ja, Dan Garrity en die van Michael Jackson. Mark-Marie Huibrecht. Oh ja, met de piepstem. Ja. Oh, mag ik dat wel zo zeggen trouwens? Nee. Met een hoge stem, Ja. Zou je net zien dat hij ook met een hoge stem, sorry. Ja, hij was wel grappig, ja. Kon Edson je niet, want je hebt ook half Capriaanse beroeps, kon hij niet zeggen van nee, dat zit allemaal, dat zat er niet in? Helaas niet, nee. Jammer Edson. Ja, je moet het echt terug gaan kijken. Dan ga je het wel goed. Dus, je hebt je podium gepakt, hè? En hoe was het voor je om daadwerkelijk op dat podium te staan? Want dat kleine meisje in jou werd op dat moment natuurlijk wel weer heel erg aangezet. Ja. Nou, tenminste, normaal zeg maar ben ik het gewend dat als je op het podium gaat, dat je dan nog eventjes kan voorbereiden, nog even je zenuwen weg kan halen, even shake it out en dan ga je op het podium. Maar hier was het natuurlijk, je hebt een interview van tevoren en dan moet je eigenlijk gelijk op. Heb je daar nog een interview voordat je een act hebt. Dus voor mij kon ik niet echt nadenken en was het daardoor nog enger. Maar ja, eigenlijk toen ik opkwam, ik zag eigenlijk gelijk recht voor, zag ik mijn ouders zitten. Echt mijn hele familie daarboven. Okay. Dus dan voelde ik me ook wel weer rustig, zeg maar, van oké, jullie zijn er allemaal. Ik ga jullie trots maken, zeg maar. Nice. Want ik denk überhaupt als ouder zijnde of überhaupt een familielid, dat het überhaupt al trots is om je dochter, zus, kind daar te zien. Dus ja. Dus dat was een mooie ervaring. Ja. Maar toch heb je even dansen op een laag pitje gezet, want je wilt natuurlijk met de muziek aan de slag. Ja, hoe ziet je carrièrepad er nu uit dan wat het DJ'en betreft? Ja, ik heb wel een paar keer inderdaad gedraaid op plekken. Ik ben nu gewoon heel erg bezig met het lessen, kijken wat mijn genre eigenlijk is. Want ja,
De ene keer zeg ik, dit vind ik leuk. Dat is echt altijd zo, maar ja, ik ben nog heel erg aan het ontdekken. Gewoon een brede smaak. Ja, precies. En ik ben ook niet, zeg maar, denk ik, iemand die heel graag bekend wilt staan om, oh, zij is die techno-dj of zij is dit. Ik wil graag bekend staan als een allround persoon, zeg maar. Die Gewoon ook alles de naam kan. spreekt voor zich in plaats van... Ja, precies. Mijn naam inderdaad. Ja. Maar er staan nu wel alvast hele grote concepten staan voor me klaar. Hele grote festivals. Ik heb connecties gemaakt. Dat is eigenlijk waar je start natuurlijk. Ja. Volgens mij de leidinggevende van Reverse. Ik weet niet of je Reverse die de naam, club die kent. artiest toch? Of club? De club, ja. Ja, want je hebt ook een artiest die zo heet, toch? Volgens mij. Ja, volgens mij wel inderdaad. Ja. Maar de eigenaar van Reverse, ik heb ook met hem bijvoorbeeld gesproken. Dus wanneer ik er helemaal klaar voor ben, dan kan ik dus ook daar gaan draaien. En wanneer ben je er klaar voor dan? Hoe werkt zoiets? Ja, wanneer ik dat zeg eigenlijk. Oké. Wanneer ik vind dat het Ik ben klaar, let's go. Dat idee. Nee, ja, tenminste, net als met bijvoorbeeld een musical dat je auditie gaat doen, is het eigenlijk voor DJ'en dat je een mixtape maakt. Zodat mensen jouw muziek beetje horen, zeg maar. En dan kunnen ze zelf zeggen van, oh, we willen jou op een feestje hebben. Dus wanneer ik eigenlijk mijn mixtape af heb, dan vind ik dat ik ready ben. En hoe ziet het proces van een mixtape maken eruit? Want ik heb totaal geen beeld van hoeveel uren je moet stoppen in het mixen of in het aansluiten van al die dingen op elkaar. Ja, klopt. Nee, eigenlijk gaat dat gewoon heel erg live. Ik denk dat je sowieso wel, als je gaat oefenen, dat je het eigenlijk gelijk moet opnemen. Zodat als je het terugluistert, dan kan je ook gelijk je fouten horen. En kan je ook horen van, oh, dit vond ik niet nice, dit vond ik niet nice. En wanneer je eigenlijk hebt opgenomen en denkt, zo, dit klonk nice, van begin tot eind. Dat is dan eigenlijk je mixtape. Gewoon mixen van hoe je normaal zou doen op het podium. Oké, zeg maar. dus het is echt een creatief proces waarin het gevoelsmatig moet kloppen. Ja. Terwijl je bezig bent met het doen. Ja, klopt. Oké, ik snap hem. Helder. Ja. Dus vooral veel draaien. Ja, klopt. Veel oefenen, ja. En hoe kom je op dit moment dan aan opdrachten? Ja, momenteel niet. Nee, maar ja, ik Ze zeggen december is een mooie tijd om in Suriname te zijn. Misschien kan je, als je nog een DJ zoekt daar voor een feestje. Nee, ja, tenminste, ik ben echt wel bezig met voorbereiden eigenlijk. Voorbereiden. En ja, ik ben vooral bezig ook met house techno. Dat is echt mijn genre. Maar nee, Amapiano was toch... Ja, Amapiano dat ook nog. Ja. Alleen omdat Amapiano elke keer verandert, moet je echt bijblijven met de trend. Dus ja, ik heb gewoon eventjes gekozen voor house techno, eventjes rusten. Anders moet je echt helemaal 24/7 daar niet buiten zeker. Ja, dat inderdaad. Maar ja, het is ook een liefde die je moet hebben. Maar ik vind het vooral leuk om er zelf naartoe te gaan als aanwezige voor zo'n feest. Ja, klopt. Inderdaad, als ik daarheen ga, dan heb ik echt de tijd van mijn leven. Ja. Maar ik denk, als ik eerder denk aan house techno house, dan denk ik ook wel dat ik mezelf eerder op het podium zie daar, dan bij een Amapiano stage, zeg maar. Oké, dus strategisch te werk gaan hierin is ja, wat ik ook terug wel. hoor. Ja. Maar ook als ik denk aan muziek maken, dan zie ik mezelf ook eerder daar muziek draaien, laat me zo zeggen. Ja. En als je gaat kijken in jouw ontwikkeling van je artiest zijn, wat zijn nou de welbekende bumps on the road die je bent tegengekomen en hoe ben je daar overheen gekomen? Ja, ik ben vooral mijn bumps tegengekomen op mijn musicalopleiding. Omdat daar word je echt, laten we zeggen, als je op een normale school zit, als je dan je huiswerk bijvoorbeeld niet maakt of vergeet, dan heb je alleen jezelf ermee. Maar als ik nu mijn huiswerk vergat op een musicalschool, dan had ik de hele groep ermee. En dat is zeg maar iets waar ik mezelf ben tegengekomen. Ook als jij zangles hebt, dan krijg je de hele tijd een feedback over jouzelf. Dit is jouw stem, dit is wie jij bent. Dus het is ook erg confronterend soms om dat aan te nemen en er wat mee te doen. Want het is echt een persoonlijk ding, zeg maar. Dus dat is iets wat ik af en toe wel zwaar vond. En ik heb ook echt wel gezien dat ik niet heel goed tegen kritiek kan. Dus dat is wel iets... Ja, gewoon, ik weet het niet. Ik denk echt van, ja, soms ga je dan denken van, oh, ik kan het niet. Of ik had echt iets goeds verwacht. Je gaat het heel zwaar nemen, zeg maar. Ik dacht dat je bedoelde in de afreactie op iemand anders of zo. In het afreageren van nee, ja, ik denk dat ik het wel te persoonlijk nam, zeg maar. In plaats van dat het echt was van, dit is wat je beter kan doen. Dacht ik van, ja, dit is gewoon niet goed, zeg maar. Dus... Oké. Dus je nam het en het werd gelijk een zwaarder iets dan wat het misschien bedoeld, zoals hoe het bedoeld was. Ja. Oké. En hoe gaat dat nu daarmee?
Ja, ik denk dat dat sowieso wel in mijn karakter zit. Dus ik denk dat je daar gewoon mee om moet blijven gaan. En moet blijven leren, moet blijven proberen. Sowieso niet opgeven. Want mensen bedoelen het wel goed natuurlijk. Vooral als je bij een zangles zit. Dan is het altijd positieve feedback die je dan meekrijgt. Maar wat heeft jou dan geholpen om die knop zo om te kunnen zetten? Dat je ineens wat anders met kritiek kan omgaan? Ja, ik denk... gewoon scheid hebben. Ja, ik denk gewoon scheid hebben. Of vanaf nu hebben we gewoon... Nee, ja, tenminste, je moet echt gewoon weten van dat het gewoon niet persoonlijk is. En dat mensen het echt wel goed bedoelen. Ja. En ja, gewoon meenemen. Is het ook gewoon misschien ook omdat je erin groeit? Hè? Dat je denkt van oké, kritiek hoort erbij om beter te worden? Klopt, ja. Ja. Want je bent ja goed, we hoeven je leeftijd niet precies te vertellen, maar ik bedoel, je bent nog heel jong hè, in jouw ontwikkeling daarin. Hè? Ja. Dus dat je al met je talent nu bezig bent, is natuurlijk een groot gegeven. Ja, en men verwacht dan soms wel eens van, als je daarmee bezig bent, dan moet je al dit doen, dan moet je al dat doen. Terwijl er natuurlijk ook nog een weg is waarin je moet ontdekken waar je precies in wilt verbeteren. Ja. Dus in hoeverre wordt daar rekening mee gehouden? Niet heel veel, moet ik eerlijk zijn. Vooral in de musical business heb ik wel echt gezien, ze hebben een soort plaatje van je. En als je daar niet in zit, dan word je al heel gauw weggecijferd, zeg maar. Dus daar zit echt hard werken. Dus ja, ik denk Men kent geen genade of zo dan? Ik persoonlijk niet, zeg maar. Ik ben echt afgetakeld. Ik had wel echt een balletdocent en ze moest me echt niet hebben. Dus ik weet ook niet precies, ik heb er bijna nooit wat met me staan. Tenminste, bijna nooit, als in, ik kwam wel eens te laat. Maar dat is niks persoonlijks daaraan. Dat je me niet meer hoeft te hebben, dat ik niet met je kan communiceren. Waardoor dat ook, zeg maar, mentaal iets doet met een kind, zeg maar. Omdat, ja. Hoe oud was je toen? Ik was 16, 17, 18, zeg maar. En dus zeg maar, je noemt nu als voorbeeld het te laat komen. En je merkte dus dat die dame, vrouw was het toch in dit geval? Ja, dat die dame je anders begon te behandelen? Ja. Want er was dan wel een keertje dat ze echt tegen me begon te schreeuwen. En dat heeft ze eigenlijk nog nooit tegen iemand anders gedaan. Dus ik dacht echt, oké, nou... Ze is überhaupt al intimiderend vanaf de start. Dus ik dacht, oké, kan ik eventjes met je praten? Maar ze begon me te negeren. Ja, ik kreeg een attitude vanuit haar. Dus dan ga ik dat ook teruggeven, zeg maar. Terwijl eigenlijk moet jij toch wel de bigger person kunnen zijn. Want het is uiteindelijk jouw opleiding. Het is niet, zij heeft er niks mee, zeg maar. Was het Lucia Martens of niet? Nee, het was bij Dutch Academy of Performing Arts. Oh, oké. Ja. Nou ja, apart. Nou, aan de andere kant, als ik het zo hoor, kan ik me ook voorstellen dat ze misschien heel veel potentie bij je zag. En dat ze gewoon nog niet wist op welke manier ze dat moest triggeren of zo. Ja. Nou, ik hoor wel dat ze een beetje discrimineert soms. Ah, oké, de hele andere kant dus. Ja, ik denk dat het wel is, zeg maar. Maar ja, dat kan gebeuren. Ik denk dat heel veel gebeurt in de business, zeg maar. Maar je moet daar gewoon hard in zijn. Je moet gewoon weten wat jouw waarde is, zeg maar. Ja. Wat jij kan. En je moet niet, zeg maar, iemand je laten neerhalen omdat zij iets van jou vinden of iets van je zeggen. Je moet gewoon blijven doorgaan. Als jij een passie hebt en je kan iets, dan moet je daar gewoon tunnel vision in gaan, zeg maar. Want je zal altijd haters hebben, altijd. Maar het is wat jij ermee doet uiteindelijk. Dat is wat ik vind. Je bent goed gecoacht. Ja, door je beste, toch? ik zit nou even te kijken en van... Wie zit hier? Oké, nee, maar het was een grapje, maar ze doet het natuurlijk zelf. Laat dat duidelijk zijn. Nee, maar ik hoorde je net iets zeggen hè, over discriminatie en zo. Ja. Ik denk dat mensen best wel geïnteresseerd zijn in wat er dan achter de schermen gebeurt. Ja. Wat merkte je dan waardoor je voelde dat je toch anders behandeld werd dan anderen? Was je ook overigens het enige... Ja. Ik was in mijn klas wel de enige, van kleur, zeg maar. Getint, ja. Ja, je voelt je toch wel echt buitengesloten. Ook omdat ik het natuurlijk uitspreek naar mijn andere klasgenoten. En of ze nemen natuurlijk de kant van de docent. Of ze doen maar een beetje dit, zeg maar. Dus je voelt je daar heel erg alleen in. Je moet het zelf maar doen. Ja, of ik heb er niks mee te maken, zeg maar, zo. Ja, dus ik voelde me heel erg alleen. Ik durfde uiteindelijk niet meer naar de balletles te komen. Ik vergat uiteindelijk heel erg veel mijn spullen. Omdat ik zo erg... Ja, ik kreeg eigenlijk gewoon heel veel angst om naar die les te komen. En ja... Want je wilt natuurlijk niks fout doen, maar vervolgens blijf je maar dingen fout doen, zeg maar. Dus dat is zeg maar hoe het ging elke keer. Dus als je zeg maar... heel erg omlaag. Ja, precies, ja. Je werd aan het wankelen gebracht en daardoor ging alles een beetje... Ja.
Zo, Dus eigenlijk wel vals ook gewoon, hè? Om ja, iemand op die manier zeker. dwars te zitten. Zeker, maar ik voel haar energie elke keer. Ik voel die duivelse ogen elke keer branden gewoon. Dat is gewoon echt, dat ik echt denk, sorry, maar je kan wel lachen naar haar, maar je kan niet normaal doen tegen mij, zeg maar. Gewoon, het is echt een, Pietje Klaas, ja, goed gedaan hoor. En dan wanneer ik vraag is het... Dus, ze hebben gewoon, ze negeert me gewoon. Ja, echt. Dat kan gewoon niet als docent. Dat kan gewoon niet. En niemand die daar... ja, ze merken het wel, maar ja, ze gaan natuurlijk niks van zeggen. Ze zijn lang blij dat het niet om hun gaat natuurlijk. Ja. Precies, ja. Je moet er maar een punching bang hebben, denk ik. Nou ja, je kan je met Cor in contact brengen als je wil. Dat, ja. Ja, nou ja. En volgens mij, nu ik wel van school af ben, is ze wel wat aardiger geworden hoor, denk ik. Dus ja. Maar ja, jij stond wel bij Holland's Got Talent, ja. Ik heb wel mijn gezicht durven laten zien, ja. Klopt. En ik ben dan toch benieuwd, hè, want je zegt van ik kies nu bewust voor DJ, voor muziek, terwijl je ook dat talent hebt met dans en alles, hè? Ja. Wat maakt nou dat je toch liever voor het ene nu wil gaan en het andere niet? Ja. Ja, het kan toch wel af en toe een beetje onzekerheid in liggen nog steeds, zeg maar. Qua dans, zeg maar. Ja, tenminste, ik vind niet dat ik slecht dans hoor, maar ik zou mezelf niet heel gauw een danser noemen, zeg maar. Dat is dan wel iets, ik vind me meer een zangeres, ik vind me nu inderdaad wel meer een DJ. Oké, ja, maar dan snap ik het wel. Ja. En qua zang dan, want dat is wat ik je iedere keer ook hoor zeggen, hè? Het stukje zingen. Ja. Wat maakt dat je daar bijvoorbeeld dan nog niet de stappen in hebt gemaakt? Ja, goede vraag. Ik ben een beetje afwachtend, denk ik. Heel erg perfectionistisch, denk ik. Ik denk bijvoorbeeld als ik mijn eerste nummer moet hebben, dat gelijk perfect moet gaan of zo. Okay. Ben je wel bezig met het opnemen van nummers als zangeres? Ja, ik ben bezig in ieder geval wel met zangles en met opdrachten voor het schrijven, zeg maar. Omdat ik het liefst, als ik mijn eigen nummer heb, dan wil ik dat ook eigenlijk zelf geschreven hebben. Ik wil niet dat ik iemand een context geef en dan zeg, schrijf maar een nummer voor mij. Ik wil het zelf gedaan hebben, zeg maar. Oké. Dus daar ben ik gewoon voor aan het oefenen. En waar vind je dit soort projecten dan, om daarin te trainen of daarin te werken? Ja, het was wel een gratis programma bij de bibliotheek, was er een keertje. Het heet Cardin. En het was voor jongeren die wel inderdaad een passie hebben voor singer-songwriter, maar nog niet echt weten waar ze dat moeten vinden. En dat was van een jongen die... Ja, je hoeft niet precies de details hoor, maar... het was in ieder geval een jongen die best wel bekend werd uiteindelijk. En dan gingen we ons echt wel veel tools geven. En dan was het op weg naar een open mic optreden, zeg maar. Gingen we daar naartoe werken uiteindelijk. Dus hij heeft me best wel veel tools gegeven inderdaad. En hij had me wel verteld dat een liedje moet een soort wandeling zijn. Als iemand zeg maar naar jouw liedje luistert, dan moet diegene met je meewandelen als het ware, zeg maar. En als diegene niet met je mee wilt wandelen, dan moet je echt nadenken van, is mijn wandeling wel spannend genoeg, zeg maar. Dat is een beetje, ja, dat is een beetje hoe hij het uitgelegd, zeg maar. Ja, dat vond ik wel nog steeds een mooie. Ja. Maar als je dat dan vergelijkt, wat zou jouw genre en bezig zijn dan, qua zang? Ja, R&B eigenlijk, ja. R&B, en als het gaat om DJ is het natuurlijk gewoon house techno. Maar als het echt gaat om zingen, dan is het wel gewoon R&B. Ik wil dat wel echt in mijn... En wie zijn dan zangers of zangeressen waar je een soort van naar opkijkt of die jou inspireren? Ja, even kijken. Ik heb Summer Walker sowieso. We hebben Jen Aiko, Tyla. Ja, die zie ik wel. Dat zie ik wel. Tyla, ja. En Tiana Taylor. Ik weet niet of je haar kent. Van naam alleen. Ja, Tiana Taylor. Gewoon een beetje feminine-achtig, maar ik wil ook gewoon, net als Summer Walker, gewoon op een stoel kunnen zitten met een microfoon. En dat is ook gewoon genoeg, zeg maar. Dus ja, een beetje daartussen. Ga je ook wel eens naar jam sessies waarin artiesten ook een beetje worden uitgedaagd om te experimenteren met hun zang of muziek? Nee, nog nooit gedaan eigenlijk. Nog nooit. Maar dat is wel een goeie, ja. Klinkt dat als... Oké, nou ja, misschien... ik ken zangers die ook daar zijn begonnen. Ik denk dat je wel eens gehoord hebt van Davy, die ooit met Idols had meegedaan. Dat is voor jouw tijd, dat weet ik wel. Maar ik bedoel, die had zeg maar van die roze
Vlechten, wat is natuurlijk geen echte dreadlock, maar die begon een beetje in dat circuit. En zo ken ik er nog wel een paar. Ja. Die is zeg maar in de jam sessies als het ware muzikaal zijn opgegroeid. Ja. Nou ja, en het netwerk is natuurlijk ook wel handig, hè? Dat je vanuit daar misschien kan kijken. En ik ben nog even benieuwd, hè? Wat zijn nou dingen die je nog zou willen delen die nog niet ter sprake zijn gekomen? En daarbij kan je denken aan een grote droom of iets wat je nodig hebt. Of beide misschien. Oei. Nu moet ik even over Begin maar met het makkelijke. Wat zijn dingen die jij nu nodig zou hebben of die jou zouden kunnen helpen in waar je mee bezig bent? Ja, wat ik nodig heb. Ja, aangezien ik wel echt bezig ben met DJ'en. Wat ik vooral in mezelf nodig heb is gewoon zelfvertrouwen. Dat het gewoon, het kan. Ik kan fouten maken. Fouten zijn er om zeg maar te leren, om beter te worden. Er is geen enkele artiest eigenlijk die zo groot is geworden die nooit fouten heeft gemaakt. Dat is bijna onmogelijk. Dat kan ook. Dat is ook gewoon onmogelijk. Dus dus dat is gewoon fouten maken mag. En ja, ik denk dat ik uiteindelijk ook gewoon een mooi team achter me wil hebben, zeg maar. Die, waar we gewoon samen kunnen werken en elkaar kunnen opliften. Ja. En succeservaring helpt volgens mij daarbij. Dat als je iets doet wat een succes oplevert, dat het je sterkt in je zelfvertrouwen. Ja. Nou ja, dat zou dus iets kunnen zijn. En wat is nou je grootste droom? En ik weet, je droomt groot, je hebt heel veel interesses. Ja, klopt. Maar wat is het eerste waar je aan denkt? Ja, ik wil echt heel graag zangeres worden nog steeds. Heel graag. En ik ga dat uiteindelijk heel erg combineren met het DJ'en. Dat is echt mijn grootste droom. Om echt op een groot festival te staan. Met al mijn mensen gewoon. En ja, om daar gewoon... Coachella bedoel je? Maar gewoon, ja, gewoon echt een hele grote show, zeg maar. Gewoon echt een show inderdaad, net als Coachella of wat Beyoncé doet. Of echt dat iedereen komt voor jou, zeg maar. Je naam staat groot op een billboard. En, je hebt wel een artiestennaam, hè? Jelly is wel echt een... Ja, ik heb mijn naam nog nooit... Ik ben mijn naam maar 1 keer tegengekomen. 1 keertje. Voor de rest... Eigenlijk moeten we dat niet zeggen, want nu gaan mensen misschien hun kinderen ook Jelly noemen. Ja, dat is leuk. Dat is echt leuk. Ja, ik zeg het. Jelly, J-I-A-L-I. Ik heb het nog nooit gehoord ergens. Dus als je zwanger bent of een kind, noem hem naar mij. Dus je hebt toestemming nu gekregen. Nee joh. Wil je trouwens ook nog wat kwijt over de Caveriaanse kant in jou? Ja hoor. Ja, wat want je bent dan zeg maar een mengelmoes, hè, zoals ze dat noemen. Ja, ik ben Surinaams Caveriaans. Ik ben wel iets meer opgegroeid met mijn Caveriaanse familie. En ik vind wel, ja, er is wel een verschil natuurlijk tussen de twee. Wat ik ook wel mooi vind. Maar ja, mijn Caveriaanse familie is dan wel wat meer terughoudender of zoiets. Ik vind dat Surinamers zeg maar wat meer levendiger zijn. We feesten en we vieren het leven. Ook zeg maar, iedereen is een soort bijeenkomst zeg maar. Het is altijd bami, nasi, het is altijd gezellig. Of in de zomer dan heb je van die barbecues zeg maar. En dan vind ik wel ook wel dat iedereen langs kan komen of zo, weet je wel. En dan bij de Caverianen heb je ook inderdaad dat iedereen een gezelschap is. Maar iedereen is echt familie, zeg maar. Dus als mijn vriend of vriendin langs zou komen, dan is ze gelijk familie. Dus gelijk nicht, tante, zus. Maar ja, iedereen is wel welkom. Dat is wel fijn. Ik ben ook echt trots om daar vandaan te komen. Ik voel dus het helemaal in mijn hart. uiterste heb je. Dus die feestende en de sobere een beetje van... Ja, tenminste, we komen wel echt naar voren nu. Met muziek komen we wel echt naar voren. En daar ben ik ook echt trots op. Dat Broederliefde ook bijvoorbeeld ons echt represent, vind ik echt heel mooi om te zien. En we zijn gewoon blije mensen, joh. Gewoon allebei de kanten, denk ik, ja, dat is echt... wat mij maakt als mijn persoon gewoon. En ik zeg maar even wat, hè? Optreden in Suriname. Ja, ik ben nog nooit in Suriname geweest. Het is nog steeds wel echt een droom. Maar het lijkt me echt geweldig. Maar dan weet ik nog niet met wat. Maar nou ja, je hebt tijd. Ja, klopt. Nou ja, ik ben aan de ene kant heel blij, want we gaan nu richting het einde van de aflevering. Ja. De vorige keer ben ik door mijn gast uitgedaagd om mee te doen met de activiteit. Zijn activiteit was boksen.
En hij zei maar toen ik had hem verteld dat je zou komen. Hij zei van, oh, dus misschien kan ze je uitdagen om een dansbeweging te te doen. Ja. Maar je hebt nu gezegd dat je met zingen bezig bent, dus het dansen is eigenlijk niet echt meer relevant, toch? Het kan nog steeds wel, want ik heb wel gedanst op Hollands Got Talent natuurlijk, dus het kan wel. Is het een makkelijk dansje doen? Ik ben niet van de dansen op die manier, hè. Bij mij is het gewoon, oh, ik hoor hem, fuck en ik kan. Gewoon... Ja, die. Is goed. Ik zal mijn sportiviteit zal ik tentoonstellen. Ja? Dus ik zal met je meedoen en ik zie wel hoe ver ik kom. Oké, is goed. Ik heb spierpijn van gisteren nog, maar we zullen kijken hoe ver ik kom. Wat gaan we doen? Oké, nou ik dacht gewoon om het dansje te doen van Radiant. Alright. Aangezien dat misschien in beeld komt, ik weet het niet. Oké, even kijken hoor. Nou, nu wel, ja. Ja. Oké, even kijken, hoe gaat die ook weer? Oh ja, je doet het zeg maar zo. Wacht even. Nog één keer. Zeg maar, stop. Dus ik moet zo staan. Nee, andersom. Ik moet zo staan. Ja, en dan doe je zeg maar stop en dan doe je zeg maar je borst. Dus ik doe dit en dan... Ja, en dan doe je zeg maar je been zo. En dan zo. Ja. En dan doe je Oké. En dan doen we zeg maar zo. Dus dan moet jij op mijn schouder. Oh, ik moet op jou... Ja. Heel comfortabel. Oké. En dan doe je zo. En dan... Nog één keer? Zo? Ja. Met rechts. Nog één keer. Oké, dus die. Zo is het, toch? Ja. Ik zie het niet, maar het zou wel. En dan doe je... Dat is genoeg voor nu. We houden het bij die. Dus oké, is goed, tot daar. Yes. Oh, dat was het wel. Ik dacht, we gaan hem doen. Oh, oké, ja. Oké, ik volg jou. Dus Oké. ik moet voor jou staan als we die doen. Maar ik doe hem volgens mij verkeerd om. Maar ja, is goed. Hoe wil je dat ik het doe? Moet ik spiegelen of moet ik net als jou staan? Ja, we beginnen zo. Oké. Zo. Oh ja. Hoofd. Ga je naar voren? Oh ja. En dan naar achter. Dat is goed. Ja. Ja, dat was het. Dit was Storytaki. Als je nog meer leuke opdrachten voor me kan bedenken, wat dan ook, zet maar een pose hieronder, dan gaan we kijken hoeveel we doen. Bedankt voor het kijken, tot de volgende keer. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, uno hornot lo, tambribi no srevi, una de Westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah.